Oké okay, mensen, ja, het is wat, het is wat. Ik heb net eens gezien dat mijn vlog toch online is gegooid. Ik dacht, ik stuur hem weer op. Maar hij kwam maar niet op internet. Dus ik dacht, weet je, mensen die willen het niet meer zien. Die zijn mij een beetje zat. Maar toch, hè, toch, ineens stond hij er vandaag op. Nou, trots als de pauw dat ik was. Want natuurlijk, ik doe het voor die views, mensen. Voor de kijkers, voor die 3 views die ik altijd krijg. En echte fans. Even trouwens een shout-out naar Nick Renting. Want dat is echt, wat een topper is dat. Gave goud, Nick Renting. Germanicus 1. Winst zijn eerste zaalvoetbalwedstrijd vorige week. Echt met ruime cijfers. Coach van het jaar. Nou ja, goed. Dat even gezegd hebbende. Mijn vlog staat er dus weer op. Ik dacht, gisteren hadden we een wedstrijd. Toen zei ik nog tegen Bianca. Nou, weet je, die vlog komt er niet op. Ik doe het niet meer, weet je. Ik hang mijn vlogtijden aan de wilgen. Maar, wat denk je? Hij staat er weer op. Dus, ja, geen vlog gemaakt. Nou, dan maar even zo. Even een boodschapje naar iedereen. Volgende week, hè, jongens, dan is er weer eentje. Leuk dat hij er toch op is gegooid. Dus jongens, ik haal die vlogskills weer uit de wilgen. En ik ga weer beginnen. Hey, tot volgende week. En ik zie je daar. Hoi. Ja, en dan moet ik natuurlijk eventjes vertellen wat het natuurlijk was gisteren. De eindstand. Nou, en daar moet ik toch eventjes ook een shout-out maken naar Jamie en naar Bianca. Die hebben gewoon een damesdubbel gepakt. En niet zomaar een damesdubbel, gewoon echt een goede damesdubbel van DKC. Met dat puntje, met die goede damesdubbel, hebben we helaas wel verloren. Maar, en dus niet met een Jantje. 7-1, verlies. Maar dus wel echt een heel mooi puntje, een goud puntje. Een gouden randje op deze 7-1 nederlaag, de damesdubbel. Jongens, dan zeg ik nu toch echt doei doei, tot volgende week. En thuiswedstrijden moet ik toch ook nog even zeggen. Hopelijk mogen er weer mensen gaan kijken de volgende keer, want we missen het publiek, jongens. We missen jullie. Jongens, hey, hoi.